Een hele goede middag op deze alweer prachtige dag. 22 september en we lopen nog steeds lekker buiten in het zonnetje. Maar goed, ik zal u de weersberichten een andere keer voorlezen, maar het blijft mooi. Ik loop in Frankrijk. De wijk Frankrijk van Harderwijk, gebouwd eind 70, begin 80er jaren. En ik loop hier niet zomaar, ik loop hier omdat we gaan starten met de verkoop van deze hoekwoning. Hier achter mij. Ik heb er al een bordje bij gezet, dan kan u dat goed zien. En dit is een leuk huis. Veel grond, want het perceel ligt een beetje in een driehoek. Dus je hebt niet alleen achter de woning lekker ruimte, maar ook hiernaast. Met een garage. En hier had de bewoner zijn volkstuin. Hij woont hier op het moment niet meer. Hij heeft elders zijn plek gevonden. En de kinderen dragen nu zorg voor de verkoop van de woning. Nou, hier ben ik in de achtertuin. En ja, wat ook leuk is, omliggende bebouwing is wat verder weg. Dus u zit hier lekker privé. Pal op het zuiden. U merkt het wel aan het zonnetje. En daarom liggen er op het dak ook een heel stelletje zonnepanelen. Ook niet verkeerd in deze tijd, dat je een beetje je eigen energie voorziet. En zo is de woning ook goed geïsoleerd, extra vloerisolatie aangebracht. Kortom, ik zal u binnen even laten zien, want hij staat al leeg. Dus als u snel een woning wil, is dit ook een optie. Ik laat het u even zien. Nou, een lege woning klinkt ook altijd leeg. Nou, we lopen gelijk maar even naar de keuken. Nou, zoals u ziet, dat is een keurig nette keuken. Inductie, koken, combi, oven, koelen, vriezen, alles zit erin. Een lekkere zonnige woonkamer. En via de gang met het toilet en de voordeur en zo, nou ja, dat gelooft u allemaal wel. Komen wij op de eerste verdieping. En daar zijn drie prima slaapkamers. Dit is, nou, dit is niet een prima slaapkamer, dit is echt een hele grote. Nou, deze mag er ook wezen. Goede slaapkamer zo. En hier de, nou ja, dat ziet u op de foto's wellicht beter. Maar hier hebben we de badkamer. Met een keurig meubel, tweede toilet en een inlooddouche. Dus prima voor elkaar. De zolderverdieping. Daar zijn de uitbreidingsmogelijkheden van deze woning. Want dat is nog een grote open ruimte. Maar hier kunt u in ieder geval één en misschien zelfs wel twee goede kamers maken. Nou, dat was even een bliksembezoek. Heeft u toch even een kleine indruk. Morgen staat de woning op Funda en op mijn site bij willem.nl. Dan kunt u alles zien. De foto's, de plattegronden, dan heeft u echt een goede indruk van de woning. Dan gaan we na het weekend beginnen met de bezichtigingen. Als u interesse heeft in de woning, dan kunt u natuurlijk bellen. En dan plannen we zo'n bezichtiging in. En dan ga ik u volgende week van harte welkom heten in deze woning. Voor nu bedankt voor de aandacht en graag tot ziens.